Nederland krijgt steeds vaker te maken met extreme droogte. Te veel water is een probleem, maar te weinig ook. De natuur kan uitdrogen en oogsten kunnen mislukken. En dijken en kades kunnen verdrogen. Daarom stellen we in het voorjaar een hoger waterpeil in. En voeren we in de lente en zomer zoet water aan vanuit het IJsselmeer. Gemiddeld zo'n 65 miljoen kuub per jaar. Met onze gemalen, sluizen en stuwen verdelen we dat water over ons gebied. Dit doen we voor de landbouw, voor voldoende water voor de gewassen. Maar ook voor de industrie, die water nodig heeft voor het productieproces. En water is heel belangrijk voor onze natuur. Voldoende water is dus van belang in de strijd tegen de droogte. Bij extreme droogte zijn er momenten dat er te weinig water is. Dan verdelen wij het water naar de plekken waar dat het hardst nodig is. Onze hydrologen en peilbeheerders houden dat nauwlettend in de gaten. Wij zorgen, daar waar kan, voor voldoende water.